Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er gisteravond een man op straat is doodgeschoten. De politie kreeg rond 9 uur een melding. En toen ze eenmaal naar de plaats van delict kwamen, lag er een man in bloed op een parkeerplaats. De ambulancepersoneel heeft nog geprobeerd de man te reanimeren, maar het mocht helaas niet baten. Het was op een zondagavond in de wijk Montaña op de Kokolodeweg ter hoogte van Toko Xingdai. En de politie heeft met getuigen gesproken. Die vertelden dat de man, het slachtoffer dus, een ruzie had met een vrouw op straat. Hij zou haar ook hebben geslagen. En op dat moment werd er vanuit een stilstaande auto op de parkeerplaats op de man geschoten. Daarop ging die auto er vandoor. De man bleef daar liggen en is daar ook uiteindelijk overleden. De zaak is in onderzoek. De Extra meldt vanochtend dat het om een Haitiaanse man gaat. Maar op dit moment heeft de politie nog geen identiteit bekendgemaakt. Nederlandse ambassade Venezuela nam oppositieleider op. Het is een zaak die internationaal veel aandacht heeft gekregen. Dit weekend werd bekend dat het Nederlandse consulaat onderdak heeft aangeboden aan de Venezolaanse oppositieleider Edmundo González. Dat heeft minister Caspar Veldkamp van Buitenlandse Zaken aan de Tweede Kamer geschreven. Dit gebeurde op dringend verzoek van González. Hij deed mee aan de verkiezingen van 28 juli en voelde zich kort daarop al niet veilig meer in zijn eigen land en wilde naar een ambassade toe om in veiligheid te komen. Dat werd de Nederlandse ambassade. Inmiddels heeft hij daarna asiel aangevraagd in Spanje en is González al in Spanje gearriveerd. De Nederlandse minister Veldkamp zegt op zijn dringende verzoek van González dus: daags na de verkiezingen heb ik besloten hem voor zo lang als nodig gastvrijheid te verlenen in de residentie van de zaakgelastigde van het Koninkrijk der Nederlanden in Caracas. Het is een zaak van van heel veel aandacht wereldwijd. En de minister laat weten dat hij met González heeft gesproken over de situatie in Venezuela, het belang van het werk van de oppositie en de transitie naar democratie en onze voortdurende gastvrijheid. Hij gaf aan niettemin te willen vertrekken en zijn strijd vanuit Venezuela voort te zetten. Vakbonden willen mogelijk mobiliseren. Dat is nieuws vanuit de GOA. Daar is duidelijk geworden dat de vakbonden het niet eens zijn met het plan van de regering om de 12,5% korting op de ambtenarensalarissen te betalen, maar dan vanaf 1 januari 2024. De vakbonden willen dat het teruggaat tot 1 januari 2023. Op de eerste plaats zijn ze blij dat die korting wordt teruggedraaid, maar ze willen dus niet alleen maar voor dit jaar, maar ook nog voor 2023. En dat hebben Juan Laurens van Straf en George Hernandez tegen de APVO gezegd. Ze hebben aan de leden van de vakbonden al laten weten dat men klaar moet staan in het geval er wordt overgegaan tot een mobilisatie. Vandaag ondertekening addendum, dat is de toevoeging aan het coalitieakkoord dat 3 jaar geleden werd getekend tussen de MFK en de PNP. Vorige maand is de PNP eruit gegaan. Nu komen de partij KEM en onafhankelijk statenlid Zita Jezus Liitu bij de coalitie. En dat heet een addendum. Daar wordt dus iets aan toegevoegd. En dat wordt vanmiddag getekend. Tussen 4 en 6 is er een bijeenkomst over het nieuwe regeringsprogramma. En dat gebeurt in Curaçao Marriott Beach Resort. Inval op meer dan 10 adressen. Het is al afgelopen vrijdag gebeurd, maar later kwam er pas duidelijkheid over de vele invallen die de politie in samenwerking met de RST, douane, marine en de Koninklijke Marechaussee heeft gehouden. Dat gebeurde vrijdagochtend. Er vonden invallen plaats in Santa Rosa, Jongbloed, Roy Catootje, Schelpwijk, Ronde Klip, Cerro Grande en Sunset Heights. Er werden 7 mannen aangehouden en 2 vrouwen, die werden kort erop weer vrijgelaten. En verder was er een wapenopslag ontdekt, dat is natuurlijk in beslag genomen. Munitie, explosieven, voertuigen, contant geld, sieraden en drugs. Op sociale media kwam het bericht dat minister-president Pisas en minister van Justitie Hato aan de politie zouden hebben gevraagd geen informatie over de zaak naar de pers te sturen, omdat ze
regelmatig in een van die huizen zouden komen. Nou, dat is allemaal onbevestigd, maar de politie heeft zaterdagmiddag daadwerkelijk een persbericht naar buiten gestuurd waarin ze meer details gaven over deze vele invallen. Bewoners Pariba blijven alert op situatie Dam Preto. Dat gaat natuurlijk over Dam Preto, waar we het vaker over hebben gehad. Een plek waar illegaal afval werd gedumpt voor lange tijd, in de brand gestoken ook. Zorgde voor veel overlast. De overheid is nu begonnen om alle mensen gratis afval te laten dumpen in Malpais en op Coraspech, om daarmee te zorgen dat mensen geen illegaal afval dumpen. Tegelijkertijd is Dam Preto afgezet, geblokkeerd. Maar vandaag zegt Giselle Rosalia van Unidad Habitantenang di Pariba, dus de bewonersorganisatie, dat ze de situatie goed in de gaten blijven houden. Afgelopen vrijdag was weer een overleg met het ministerie van Gezondheid. Wat haar betreft zijn de stappen die zijn genomen positief, maar moet de situatie wel goed bekeken blijven worden, dat het niet weer misgaat bij Dam Preto. Zwemmen en sporten terug op scholen, dat is het plan van minister van Onderwijs Citré van Heidoren. Hij heeft laten weten dat hij niet later dan 23 september met een plan wil komen om gym en zwemmen weer op te nemen voor de scholen. Het is belangrijk voor de kinderen dat ze veel bewegen. Hij heeft daar op 29 augustus een afspraak over gehad bij FDKK. Om te praten over de mogelijkheden, maar in ieder geval wil hij ervoor zorgen dat er weer meer gesport gaat worden door leerlingen. Dat is goed nieuws en we gaan even over naar een break. We zijn zo terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar heeft gouverneur Bailey Luc Merselina tot formateur benoemd. En daarmee kan Luc Merselina weer aan de slag. Het is de tweede keer dit jaar dat hij als formateur aan de slag gaat. En de bedoeling is dat hij voor 15 november een regering formeert. Er waren op 11 januari verkiezingen. Daarop formeerde Luc Merselina zijn eerste regering. Die verloor na korte tijd al een meerderheid in het parlement. Nieuwe verkiezingen waren op 19 augustus. Kort daarop hebben 4 partijen laten weten dat ze de intentie hebben om een coalitie te vormen. Dat gaat over de URSM van Merselina, de PFP, DP en de SAM. En daar wordt nu aan gewerkt om te zorgen dat er een coalitie kan komen. Merselina moet elke week verslag brengen aan de gouverneur. En de gouverneur heeft ook een hele lijst met aandachtspunten gegeven om te zorgen dat er veel dingen in het nieuwe regeerakkoord staan die goed zijn voor Sint Maarten en die bepaalde problemen ook daadwerkelijk gaan oplossen. Moet u onder meer denken aan de stroomvoorziening, de waterlevering, het belastingstelsel, verkiezingsstelsel en dergelijke. Het is een ambitieuze lijst die Merselina heeft meegekregen. Dan de Curaçaose voetballers, die hebben geen prettige wedstrijd gespeeld afgelopen vrijdag. Het was de eerste wedstrijd in de CONCACAF Nations League 2024 en die heeft Curaçao in Grenada verloren van St. Lucia met 2-1. Om u een idee te geven, Curaçao staat op de 86e plek van de FIFA-ranglijst, wereldwijde ranglijst.
St. Lucia 170. Dat verschil is heel groot en Curaçao had ook niet verwacht te zullen verliezen. Het is een domper voor de spelers en voor bondscoach Dick Advocaat. Die moeten vanmiddag om 5 uur de tweede wedstrijd spelen in de Nations League. En dat is tegen Saint-Martin, ook in Grenada. Laten we hopen dat dat beter afloopt. Dan gaan we naar internationaal nieuws. In Chili is een demonstratie uit de hand gelopen. Het gaat over de demonstratie, over de herdenkingsmars voor slachtoffers van de dictatuur van Pinochet. Die wordt elk jaar gehouden. En ook zondag was dat weer het geval. Aan de demonstratie namen zo'n 3,5 mensen deel. Met de herdenkingsmars herdenken ze de vele slachtoffers van het regime Pinochet. Er zijn namelijk meer dan 3000 mensen gedood in die periode. Maar de demonstratie liep uit de hand. Demonstranten in het zwart gekleed en gemaskerd raakten slaags met agenten van de speciale politietroepen. Er werd door de politie teruggeslagen. Er werd door de politie teruggeslagen toen er aanvallen kwamen met stenen, molotovcocktails en fakkels. De politie zette waterkanonnen in en traangas. Uiteindelijk viel de schade mee, zo heeft de minister van Binnenlandse Zaken aangegeven. Maar er waren wel 1800 politieagenten ingezet om de demonstratie in toom te houden. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.